We zijn hier op basisschool De Bolster in Balk. Een school met ruim 200 leerlingen uit Balk en de dorpen eromheen. En de school had op het stuit een B-profiel. Dat wil zeggen dat ze een heel soort doen in het Fries, maar het schreeuwen nog niet. Nu is het zo dat het team heel goed dwaande is om het Fries te integreren in hun onderwijs. Dat slaagt het al heel goed, dus op naar profiel A. Maar om ze daar nog beter bij te helpen, ben ze aan de gang met de vaktaalformule. Aan de ene kant kiest je een vakdoel, die inhoudsdoel, en aan de andere kant kiest je een taaldoel. En om daarmee aan de slag te gaan, krijgt het Fries naar een hoger plan. De Bolster die werkt hier met de methode Spoor 8 voor het Fries. En in die methode zit een heel soort materialen die is inzetten kerst van die Frieske les. Net alleen nog voor die Frieske les, maar ook voor andere vakken. De vaktaalformule die houdt eigenlijk handvatten hoe kiest nou een taaldoel verbinden aan een vakdoel. Zodat de Frieske materialen gebruikt worden kennen in die andere lessen en zodat taal en inhoud tegelijk aan bod komen is. Nou, ik ben heel enthousiast geworden over de vaktaalformule, omdat die heel mooi in te passen is in de lessituatie. Als het bijvoorbeeld geschiedenis of muziek jan wordt, dan kun je echt die taaldoelen bij inzetten, waardoor het eigenlijk heel weinig tijd kost. Daarnaast komt dan nog dat we het spoor 8 op scholen, een nieuwe methode. En in die methode zit een thematiek, daar kun je lessen uithalen, kun je van alles klaarzetten. En die thema's zijn heel breed, dus die kunnen aansluiten bij een heel soort squalthema's die het ook al in de squallen binnen. In de thematiek vind je verhalen, veskes, gedichten, spultjes, informatieve teksten en filmpjes in het Fries die passen en aansluiten kunnen bij die thema's waar je mee aan de slag bent. Nou, een soort band binnen je Friestalig en oors verstaan ze het wel. De scholen werken een soort aan de persoonlijke ontwikkeling van de band. Dat betekent dus dat de memmentaal vooropgesteld wordt, of in elk geval dat er een soort aan werken wordt. De geschiedenis van de omjouwing wordt meegenomen. De cultuur hier in de Frieske Maren heeft natuurlijk fantastische plakjes om die onderwijs te broeken. Denk maar eens aan het Woudegemaal op Lemmer of de dieken bij de Iselmar, waar de mooie wiemoen staan. Nou ja, en zo kun je onderwijs naar binnen te halen. Nou, ik vind het leukst aan de Friese les vooral dat ik weet er nog niet heel veel van. Dus dan is het wel leuk om er meer dingen over te weten. We hebben soms Grey of the Day. Dat is dan een vraag en daar moest dan een antwoord op hebben. Dan de volgende dag wie het meester het antwoord. En dan geeft de stencilmaatje en dan moest de tekening bij en dat is eigenlijk Grey of the Day. Nou, ik vind het zelfs belangrijk om bij de memmentaal van de band aan te sluiten. Maar vanzelfs is het een van de grote opdrachten van de provincie om het Fries te versterken in onze provincie. Nu is het zo dat ik je schoolstyper ben op deze scholen en ik kan het team helpen om een cursus vaktaalformule te gaan. Ik weet welke mensen dat ik inschakelen moet om de thematiek van spoor 8 beter te broeken. En als je ook zo'n beetje 3 keer een vergadermoment ervoor kiest en het erom komen list en dan vooral de werkwijze om dat onder de knibbel te krijgen. En daarna dat te evalueren en te borgen, ja, dan wist er.